Hoi iedereen, welkom bij weer een nieuwe video op mijn tweede kanaal. Ik ben namelijk een tweede kanaal begonnen omdat op mijn eerste kanaal kon ik geen video's meer plaatsen. En dat vond ik zo erg. Ik had een hele DIY gefilmd en die kon ik uiteindelijk dus gewoon weggooien. Dus ik heb die video niet kunnen plaatsen en ik kon hem ook niet meer op een andere telefoon zetten. Dat ik hem daarop op YouTube kon zetten. Dus dat vond ik echt heel jammer. Maar ik ben weer terug op mijn tweede kanaal. En in deze video ga ik een unboxing doen van de doos. Jullie zien al een beetje wat dingetjes uitsteken. Het is allemaal van de Disney Store uit Milaan. Die hebben mijn tante en mijn nicht meegenomen voor mij. En daar ben ik heel blij mee dat ze daar voor mij zijn geweest. Om even te kijken of ze die poppen hadden. En dan ga ik ze nu aan jullie laten zien. Ze hebben ze wel uit de doos moeten halen. En dat heb ik, anders had ik het zelf ook al gedaan. Maar anders, want anders passen ze niet in hun koffers. Dus hier zijn ze. Als eerste, hier ben ik zo blij mee van mijn favoriete film. Die Zenith 2 Uma-pop. Deze is echt heel mooi. Zij heeft een goud capeje-achtig dingetje om. Een bruine piratenhoed. Geverfde handschoenen zonder vingers, zeg maar erop. Een jurk met deze franjes en deze gaten soort van erin. En met een mooi leerjasje. Alleen die zit vast aan de jurk. En deze tentakels met een doodshoofd erop. Want het is de dochter van Ursula. Van de kleine zeemermin. En zoals jullie misschien wel zien. Het is lastig te zien op camera. Oh. Heb ik een stukje hiervan gevlecht. Want dat heeft ze in de film ook. Want uit de verpakking had ze dit haar. En ik dacht van ja, ik vind het gevlecht toch wel heel mooi. Veel mooier. Of zeg je gevlochten? Gevlochten. Maar dat maakt niet uit. En ze heeft trouwens ook nog deze bruine schoenen aan. En deze pop is trouwens wel echt heel erg goed gedetailleerd. Ze lijkt echt best wel op de Uma-pop van de film. Echt, ben je zo blij mee. En ja, wat kan je er nog meer over vertellen? Oh ja, ze is van die Zenith 2 en die is 28 oktober om 5 uur op Disney Channel te zien. Dus ik zou hem zeker kijken als ik jullie was, want hij is super leuk. Hij schijnt nog leuker te zijn dan die Zenith de eerste. En die was al super leuk, vond ik. Dus ja, ik zou echt gaan kijken als ik jullie was. Nou, dit was dus de Uma-pop. Door naar de volgende. Dat is Li Shang uit Mulan. En hij ziet er zo uit. Hij heeft een rood capeje aan. Deze soort van jurkding. En ja, het bestaat uit verschillende laagjes. Hier een donkerbruine. En glanzende. En een broek. En dan heeft hij ook deze laarsjes aan. En dat vond ik wel echt heel jammer. Hij heeft nep plastic haar. Jongens, nep haar. Maar goed, dat maakt niet uit. Hij is van Mulan en alles is goed. Ik hou van deze pop. Oké, dan heb ik ook nog van de prinses en de kikker in het Nederlands. Princess and the Frog in het Engels. Naveen, Prins Naveen. En hij heeft dit groene capeje aan. Op de camera lijkt hij goud. Dit zwart haar. Oh ja, Li Shang heeft ook zwart haar. En dit shirt. En een riem. En deze broek. Een groene Peter Pan-achtige schoenen. Dus dan gaan we alweer door naar de volgende pop. En dit is toch wel echt een hele speciale. Deze is echt heel bijzonder, vind ik zelf. En echt heel mooi. Volgens dat haar moet je kijken. Nou, ik ga jullie eerst een tip geven. En dan telkens laat ik iets meer zien van deze pop. En dan kom ik zo bij jullie terug. Dit is de eerste hint. Dit de tweede. En dit de derde. Plaats onder in de reacties welke pop jij denkt dat het is. Van welke Disney prinses. Zet dan even de video op pauze en schrijf het in de reacties. Dus ik ga nu aftellen. 1, 2, 3, 4, 5. Heb je het gedaan? Ik hoop het.
Nou, het was deze pop. Tiana! En ik vind Tiana persoonlijk wel een hele leuke prinses. Tiana komt trouwens uit Amerika. En Li Shang uit China. En dan hebben we nog als laatste. Deze heb ik al eerder gekocht. Toen ik in Disneyland was. En dit vind ik zo'n mooie pop. Deze is ook van de Disney Store. En hiermee ga ik ook een zo'n geheimtje doen. Net zoals met Tiana net. Dus dat kun je ook in de beschrijving zetten. Welke Disney prinses het is. Oeps, bijna gezien. Eerste hint. En deze geef ik woorden bij. Tangled. No shoes. Want ze zijn in het Engels de hints. Dan wordt het nog moeilijker. En. Even, hoe doe ik dit? Ah, zo. Dit is een betere manier. En paars. Wie denk je dat het is? Ik ga weer aftellen en schrijf het in de reacties. 1. 2. 3. 4. 5. Heb je het gedaan? Ik hoop het wel. Dit was de prinses. Het was pam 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 pam. Rapunzel! In de Engelse film heet Tangled. Dus als je de Engelse hebt gezien, denk dat je de Nederlandse hebt gezien. Maar dat maakt niet uit. Oké, deze is ook best wel goed gedetailleerd. Net zoals, nou ja, Naveen eigenlijk. Ik wou al eerst Tiana zeggen, maar het viel me toch wel een beetje tegen van Tiana hoe gedetailleerd ze is. Maar Tiana is alleen op zijn gezicht juist heel gedetailleerd. En op de jurk, ja, in de film had ze deze jurk bij dat balachtig ding aan. Met dat feestje van die blonde vriendin die ze had. En die was ook niet heel erg gedetailleerd. Maar dat maakt niet uit. We gaan gewoon verder. En trouwens, de Disney Store poppen. Ik kan het wel bij een paar laten zien. Hebben kleding aan die ze ook in de film hebben gedragen. Dus daarom vind ik het zo leuk. Want je hebt ook bijvoorbeeld de Hasbro Ariel pop. Die heb ik bijvoorbeeld. En die heeft helemaal niet de jurk aan die ze in de film draagt. Maar die is trouwens wel heel mooi. Maar dat mag niet uit. Dus dat vond ik wel jammer dat Hasbro dat niet heeft. Maar voor de rest heeft Hasbro ook hele leuke poppen. Want de Uma pop is van Hasbro. Maar was te koop bij de Disney Store. Dus ik weet niet waarom. Maar het is toch zo. En dat vind ik eigenlijk wel grappig. Maar voor de rest vind ik de poppen echt heel leuk. Ik vind persoonlijk de leukste. Ja, had het waarschijnlijk wel verwacht. Uma, het leukst. En daarna Li Shang. Dan Tiana. Rapunzel. En dan Naveen. En zoals ik jullie aan het eind, net in de video had beloofd, is dat ik weer zo'n hint doe dat ik net met Tiana en Rapunzel had gedaan. En nu geef ik maar 1 hint. En dat moet je er 2 voor zetten. En dat kun je dan in de beschrijving zetten van het eindvideo. Dus dan hebben we de eerste hint van de eerste pop is dit. Wie denk je dat het is? Ik weet het niet. Eigenlijk wel. Maar ik doe het net alsof ik het niet weet. Want weet jij wel? Zet het dan in de beschrijving. Bedankt voor het kijken van deze video. Vergeet deze video niet te liken en te abonneren. En bedankt voor het kijken.